En we zijn terug. Mijn naam is Roberto en in deze video ga ik mij proberen te kwalificeren voor het Nederlands kampioenschap League Racing. Voordat we meteen in de kwalificatie duiken zal ik eerst even kort uitleggen wat dit is en hoe dit werkt. Het Nederlands kampioenschap League Racing, oftewel NKLR, heeft een jaarlijks toernooi waar de grootste Nederlandse racing leagues aan mee kunnen doen. Hiervoor kunnen de leagues zichzelf inschrijven en de 10 snelste leagues gaan het tegen elkaar opnemen. Alleen zijn er meer dan 10 snelle leagues in Nederland en daarom moeten we ons kwalificeren voor dit toernooi. Dus ik kwalificeer niet alleen mijzelf voor een toernooi, maar ik heb de taak gekregen om de gehele league waaraan ik meedoe, de Gathering of Tweakers League, te kwalificeren voor het NKLR. No pressure. Gelukkig had ik niet de gehele druk op mijn schouders staan, maar mocht ik de druk delen met mijn teamgenoot Rick. Rick rijdt in een van de hoogste leagues van PSGL en heeft in de afgelopen weken tegen onder andere FRA Elite gereden en dit is op dit moment de snelste racer in F1 22 op de consoles. De kwalificatie vindt plaats door middel van een 18 minuten kwalificatie op Silverstone. Hier komt geen race achteraan, dus puur en alleen op de kwalificatie kun je je plaatsen voor het NKLR. Wij zijn ingedeeld in groep 1, de groep met 5 leagues. In groep 2 doen nog 6 andere leagues mee en wij hebben dus de opdracht gekregen om bij de eerste 9 posities te eindigen. Want de 10e plaats is al weggegeven aan de organisator van dit toernooi. Dus wij zitten in groep 1 met veel zeer snelle rijders en laten we kijken of het Rick en mij gaat lukken om ons te kwalificeren voor het NKLR. En dan gaan we nu beginnen aan mijn kwalificatie voor de NKLR. Als je mijn League Racers vaker hebt gezien, dan probeer ik mijn runs altijd rustig op te bouwen. De eerste run wat voorzichtig om gewoon een bankerlap neer te zetten. Zoals je nu ook ziet, val ik mijn bochten nog niet heel agressief aan en ik wil gewoon eerst een tijd op het bord neerzetten. Tijdens het oefenen heb ik een 1.26.4 gereden. Dit is een tijd dat snel genoeg is voor de top 180 plaatsen van het leaderboard van de wereld. Dus ik heb vrij veel vertrouwen in dat het hier goed gaat komen op Silverstone. Wel moet ik zeggen dat ik mijn snelheid pas laat begon te vinden. Deze kwalificatie was op een vrijdag en ik had in de week niet veel tijd om te oefenen. Dus pas een paar uur voor de kwalificatie begon ik pas eindelijk wat snelheid te vinden en vertrouwen op te bouwen. Want daarvoor wilde het nog niet allemaal lukken. Vaak was 1 sector of soms 2 sectoren snel tijdens het oefenen, maar ik kreeg maar geen goede ronde aan elkaar geknoopt. Zoals nu ook, ik verpest deze bocht echt compleet en dat was eigenlijk het grootste probleem. Gelukkig begon ik dus een paar uur voor de kwalificatie het circuit en mijn setup door te krijgen en ging ik steeds sneller. Nu verwacht ik hier niet een 1.26.4 te rijden, want met time trial rij je onder de perfecte omstandigheden en dat is hier natuurlijk niet het geval. Maar ik hoop wel een 1.26.7 te gaan rijden. Dat moet lukken met een nette ronde en dat moet dus ook goed haalbaar zijn. En met die tijd verwacht ik ook dat we ons gaan kwalificeren. Deze eerste run is dus niet heel erg snel, verre van zelfs, maar we gaan nu door de laatste paar bochten van het circuit. En als we het rechte stuk opkomen rijden we een 1.27.2. Geen goede tijd dus, maar zoals ik al zei wil ik in eerste instantie gewoon een bankerlap rijden. Deze tijd moet minimaal nog 4 tot 15 sneller en daar hebben we gelukkig nog 2 pogingen voor. Maar nu moet ik eerst nog mijn teamgenoot Rick gaan helpen door hem een mooie slipstream te gaan geven. Een kwartier van tijd voordat de kwalificatie begon zijn we erachter gekomen dat als ik eerder naar buiten ga, dat ik hem ook 3 keer een slipstream kan geven op het lange rechte stuk. Nu ben ik vrij snel op Silverstone, maar ik denk dat Rick nog net iets sneller is. Dus ik offer mijn kwalificatie een klein beetje op door steeds vroeg naar buiten te gaan. Hierdoor kan ik zelf niet optimaal genieten van het circuit dat elke seconde steeds sneller wordt vanwege de baanevolutie. Maar we zijn een teamgame aan het spelen en we willen dat Gathering of Tweakers zich plaatst voor het NKLR. Dus we gaan iets verder door in mijn outlap en je ziet dat ik nu de slipstream probeer te timen met Rick. En ik kan je zeggen, deze ronde ging het echt perfect. Hij kan hier optimaal genieten van mijn toe en pakt hier echt veel tijd mee en zet zijn auto ook op de tweede plaats. Mijn volgende run doen we weer precies hetzelfde. Zoals je kunt zien verbeter ik mijn tijd iets naar een 1.27.0 en dit is voor nu genoeg voor de 4e plaats. Daarna geef ik Rick weer een slipstream op het lange rechte stuk en hij zet zijn auto weer op de podiumplaatsen. En dan mijn laatste run, ik wil een 1.26.7 rijden en dit lijkt ook ruimschoots genoeg te zijn om ons te kwalificeren. Maar of het mij gaat lukken om een rondje aan elkaar te knopen is nog maar de vraag. Zoals afgesproken begin ik weer vroeg aan mijn run. Dit is voor mij niet optimaal, omdat het circuit nog niet op zijn snelst is. Maar zelfs als zou ik dit als excuus willen gebruiken, zou ik nog steeds met een goed rondje een 1.26.7 moeten kunnen rijden. De eerste paar bochten zijn weer goed gegaan en dan gaan we nu door naar volgens mij bocht 5. En hier kan je veel tijd verliezen als je deze niet goed neemt. En helaas neem ik deze bocht ook niet goed. Na deze bochten verlies ik mijn halve tiende in het groen en dat is erg zonde, want deze bochten nam ik echt heel erg slecht. Gelukkig pakken we in de beruchte bocht op Silverstone weer wat tijd terug door deze snelle rechter met zoveel mogelijk commitment te nemen. En nu gaan we door naar het gaafste gedeelte van het circuit.
En gaan we daarna proberen om zoveel mogelijk tijd mee te nemen door Maggots, Beckett en Chapel. Dit gaat helaas niet helemaal goed. Zoals je kunt zien kom ik links iets te veel over de curb uit, waardoor ik voor de laatste bocht naar rechts niet optimaal uitkom en niet zoveel snelheid mee kan nemen op het rechte stuk. Gelukkig zitten we nog wel onder onze tijd met bijna 1/10 van een seconde, maar dit is niet genoeg om een 1:26.7 te rijden. Maar ik weet dat we in de laatste sector nog veel tijd kunnen winnen. Deze ging in mijn vorige ronde niet voluit, dus als ik de bochten nu goed neem in de laatste sector, kan ik hier nog wel een halve tiende winnen. Ik heb ook een momentje van overstuur, maar we houden de auto op het circuit en komen over de finish met een 1:26.8. Net niet de 1:26.7 die we wilden gaan rijden. Enorm jammer, maar het is voor mij nog niet over, want nu ga ik nog Rick helpen voor de laatste keer door hem een slipstream te geven. Nadat het de vorige 2 keer goed is gegaan, hoop ik natuurlijk ook dat het de derde keer weer ook goed gaat. Want zo'n slipstream timen is lastiger dan dat het eruit ziet. Maar helaas ben ik voor deze slipstream iets te laat en kan hij hier niet optimaal van profiteren. Wel rijdt Rick een derde tijd met een 1:26.7 en ik eindig uiteindelijk op de 5e plaats met een 1:26.8. Met deze uitslag weten we al zeker dat we met onze league zijn gekwalificeerd voor het NKLR. Nu is het alleen nog afwachten op de tweede groep. Dan weten we pas echt op welke plaats we zijn geëindigd. En uiteindelijk zijn we op de 4e plaats geëindigd met onze league. Hier ben ik behoorlijk trots op, want er deden veel snelle Nederlandse rijders mee. Dus de 4e plaats voor onze league is echt super netjes. In januari gaan de races van het NKLR beginnen. Zelf rijd ik ook een race mee. We gaan nog even kijken welke race dat is en deze race zal ik ook met jullie delen. Als jullie deze hele stream willen kijken van het officiële kanaal van NKLR, check dan de link in mijn comments. En dan wil ik jullie nu bedanken voor het kijken. Like de video als je deze leuk vindt en abonneer op mijn kanaal als je dit nog niet hebt gedaan. Tot de volgende video.